het schoonmaken. Ja, hoe je een open kop op je airbrush het makkelijkste schoonmaakt. En zeker even zo tussendoor. Hè. Voorheen deden we dat met een gesloten kop, doe je dat met een wattenstaafje. Ja, nu doen we dat anders. Maar dat ga ik je zo meteen laten zien. We gaan eerst nog even allerlei andere leuke dingen doen. Ik ga in ieder geval eventjes laten zien van het mooie weer wat we hebben in Vinkeveen. Maar natuurlijk hebben jullie dat ook in de rest van Nederland. Maar het is wel heel erg leuk en ik vind het een feestje hoor. Ik hou ervan. Ik ga zo meteen ook nog even lekker buiten schilderen. Ja, dat zal in de richting gaan van het Bob Ross gebeuren en zo. Want dat vind ik wel heel erg leuk. Het nat-in-nat techniek, dat vind ik erg grappig. Ja, hou ik wel van. Vind ik leuk. Maar goed, tot die tijd. Laat ik je eventjes nog zien wat we allemaal nog meer hebben gedaan. Want we zijn ook nog helemaal naar Goes geweest. Ja, helemaal naar Goes. Ja, ik vind het helemaal naar Goes. We zijn gewoon 1 uur en 3 kwartier onderweg geweest. En de eerste dag zelfs 2,5 uur onderweg geweest. Ja, dat was echt een drama, midden in de files en zo. Maar goed, we zijn er uiteindelijk gekomen. We hebben ontzettend leuke workshops gegeven. Nou, daar ga je nog eventjes de resultaten van zien. Helaas mogen we niet te veel beelden laten zien. Want je zit natuurlijk een beetje met het AVG, wat is het? Nou ja, dat in ieder geval, je mag niet alles van iedereen delen. Dus dat doen we ook maar niet. En het zijn natuurlijk allemaal jongeren, dus daar moet je een beetje over nadenken. Heel veel leuke dingen te zien. Je gaat ermee maken. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Goed, en dan nu ga ik je laten zien hoe je die open spuitkop het makkelijkste schoonmaakt. Wat vind je van die kop? Schoonmaken, irritante. Hier. Nou, ja, de kop. Bij die andere. Nee, Gewoon langs. Ik wou zeggen, die moet je niet. Ah. Juist op die manier. Voorzichtig niet met het ijzer langs de punt van je naald, hè? Nee. Van het borsteltje. Dan kun je hem heel goed met schoonvegen borstelen. Dus van die make-up borsteltjes, die werken natuurlijk wel. Nou ja, dit was het weer, het weekje bij de Airbrush Academie, wat we allemaal gedaan hebben. Leuke dingen. Ik ga nog even lekker verder schilderen, want mijn spulletjes die liggen nog lekker buiten. En het is zo lekker warm. Ik ga zo meteen ook nog even lekker zwemmen. Oh ja, ga ook nog even ergens live. Nou, ga je zien.